Diversiteit in Suriname is niet gebruikt als instrument om het volk bij elkaar te brengen en om het beleid te informeren door breed gedragen inzichten, stelde inleider Daniela Feira gisteravond tijdens de lezing Diversiteit in de Politiek, georganiseerd door Woman Power and Politics Foundation. Echter zegt Feira dat diversiteit als middel gebruikt is om politieke macht te verwerven en die te consolideren. Als nationale veiligheidsanalist stelt Feira dat politieke partijen de taal hebben gesproken die nodig was om de massa aan te trekken. Echter was de politieke macht er niet op gericht het volk te dienen. De politieke macht en ontwikkeling kwam maar alleen de grote etnische groeperingen toe. De kleinere groepen werden haast niet gezien en of meegenomen in ontwikkeling. Deze korte politieke geschiedenis van onze multi-etnische samenleving brengt ons weer naar het nu, naar wat ik aan het begin van mijn pleidooi zei. Diversiteit zonder daadwerkelijke actie is een farce. Geen wonder dat na zoveel jaren sociaal protest klinkt tegen de status quo. Geen politieke agenda's meer langs etnische lijn. De vraag naar een technocratisch kabinet wordt steeds leuker. Feira zegt ook dat de roep om een vrouw steeds meer gehoord wordt. Daarnaast worden andere minderheden steeds meer en meer deel van het bestuur. Wat Feira hiermee wil benadrukken is dat diversiteit actief wordt. Diversiteit, indien goed ingezet, zal werkelijk beleid informeren en verenigen. Elke groep zal zich kunnen herkennen in het beleid. De belangen van elke groep krijgt aandacht. Mooi, hè? Goed op die rem. Moet diversiteit zonder conditie beleefd worden? Moet het alle perspectieven die de verscheidenheid brengt met zich worden meegenomen en toegepast? Zorgt diversiteit soms niet juist voor een logge besluitvorming? Zoveel mensen aan tafel en weten wat zeggen. Hoe we wel dat een goed besluit? Zijn er echt te veel stemmen aan tafel? Echt waar niet? Voor Feira benadrukt dat er nagegaan moet worden of Suriname zin heeft in inclusiviteit als we willen investeren in waardige diversiteit.